met filmen aan de deur. Nee, het is donker. Nee, het is licht. Nee, het is donker. Nee, het is licht. Nee, het is donker. Zo ga ik doorspoelklok nooit vinden hoor. Nee, het is licht. Thank you. Nou, ik heb toch wel lekker op de wc geplaatst, want de wc spoelde door. Dus ik dacht van, ja, weet je wel, op de wc. Want stel je wat de lavabo verstopt zit, dan kan je, ja, je kunt moeilijk doorspoelen aan de lavabo, hè. Want het lavabo heeft geen knopje om door te spoelen. Kijk maar, ik zal je rondleiden in ons badkamertje. Ja, dit is onze wc. Die dit soms niet doortrekt. Kijk maar. Je bent net naar de wc geweest en trekt het niet meer door. Wat is dat voor een kut wc? En dit is Jolien haar borstel. Maak kennis met de borstel van Jolien. Ja. Dit is een lavabo. En daar doet niemand pipi in. Want je kan er strop trekken als je pipi in doet. En je geen hout van lavabo's. Ik blijf het zeggen. Ja. Dit is een speld voor Jolien. Als gisteren haar hebben we interpretation heel handig. Want het zat er eigenlijk. Woehoe. Ja. En dit is een zeepje dat hier klaar lag. Heel schattig. Jolien heeft ook een zeepje. Maar dat van Jolien ga ik stil claimen nu. Dat kan je toch niet. Dat is een beetje zielig. Dit is de beruchte tandenborstel van Jolien. Hier wat een lekje. Tandenborstel van Jolien. Dit kregen we ook. Het zijn handzeepjes, maar ik vind het nogal vrij onhygiënisch, want die bacteriën komen erop en dan rooi je op en oké, genoeg zeggen. Dit is mijn tandenborstel. Dat is Jolien haar washandje van gisteren. Jolien was er zelf. Bravo! Dus zeg nooit dat Jolien daar niet was, maar Jolien was daar. En er is een handdoek weg. Ah, nee, toch niet. Hé, maar wat is nu jouw handdoek en wat is nu mijn handdoek? Ah, zijn misschien proper handdoeken. Altijd handig. Ja, altijd handig. Altijd handig zo'n proper handdoek. Vooral voor Jolien, want die was er eigen.